het drupt een beetje. Het is 26 graden. We zitten midden in de simmer. En wij bij de omroep hebben het eigenlijk alleen maar hoe simmer in Friesland. Nou ja, je kent nou ook wel over de Frieske top 100 lijkt het mij. Want we hier wat aardigs betocht. Het gaat natuurlijk altijd om de Frieske taal. En wat we in Friesland vaak doen is dat we Engelstalige of Nederlandstalige nummers oerzetten naar het Fries. Stef Bos, Bigelix, Boudewijn de Groot of de Beatles. We doen het dit keer eens even oorsom. Binnen er ook Nederlandstalige of Engelstalige artiesten te vinden die hun noemer, een van de favorieten, wel eens in het Fries doen wil. Dat is een beetje onwennig natuurlijk, maar we hebben maar gewoon vregen. En we hebben een aantal talenten op het spoor gekomen die dat wel heel erg leuk vinden. Waaronder Heitse. En Heitse zongt wel in het Nederlands en ik wel in het Fries. Sterker, hij wie Song of the Year bij 3 voor 12 Friesland notabene. Nou, toen hebben wij Geertrui Visser vregen om een van zijn nummers te oerzetten. Wij vallen vandaag niet. En dat wordt dan, wij vallen you het net. En we gaan Heitse even verrassen, want hij had nou nog een tientje om die tekst uit de hollen te leren. Maar ja, maar toen wel een beetje gevertje moeilijk komen, vind ik net? Mijn skielt oordien, mijn het reed gleun, te vier bij mijn zeils wijrekken. Waar bist u nou? Dag Heitse. Wij komen even een tekst brengen. Helemaal goed, ik had jet, leuk. Want du praat wel Fries, maar de jongste het eigenlijk nooit, hè? Nee, ik zong het nooit eigenlijk, nee. Nee, klopt. Het wordt een beetje onwennig misschien wel. Dat denk ik heel onwennig, ja. Wel leuk. Je begint als goed is het nummer We vallen niet vandaag broeken. En het is mijn allereerste versje in het Nederlands. Want ik vrees kreeg al van, dat is eigenlijk nooit in het Fries. Eerst in het Engels, nou in het Nederlands. En van Nederlands naar Fries. Dus ik ben heel benieuwd, ja. Want hoe best je opgegroeid? Met het Fries als praattaal of is dit voor jou gewoon de tweede taal? Ja, het is een beetje moeilijk, want ik ben thuis wel echt Fries opgevoed. En toen ik naar de peuterspeelzaal ging, volgens mij werd er Nederlands praat. Dus ja, echt van beide. Dus echt tweetalig? Echt tweetalig, ja. Fries jong is nog even... Dat is toch, het lijst is wel in mijn planning ooit een keer. Dus het komt nog wat jedder, dus dat is wel mooi eigenlijk, ja. Hoe lang dus al om muziek? Ik doe gewoon muziek. Ja, volgens mij sinds mijn 4e of zo zit ik op AMV heette dat, muzikale vorming. En ik doe misschien een jongen en klokkenspel spelen en zo. En toen mocht ik een echt instrument uitkiezen, de naai. En ik wil heel graag drummen, maar ik ben in een 203 kap, dus het was net heel handig volgens mijn ouders. Dus toen werd de gitaar spelen en dat doe ik nog steeds. Ik ben heel benieuwd hoe dat uitpakt. Heitse in het Fries. Ik eerst een wel praten, maar ja, jongen is toch wel weer een oording. Er is natuurlijk ook nog een origineel. Dat geven we nou even naar Hark. Weet ik het zeker, we vallen niet vandaag, maar misschien morgen wel. Ja, en hoe klinkt dit in het Fries? Nou, dat ken ik worden, maar ik ken het jonger. En ik ben ook net muzikaal, prater en producer. Ik kom graag met muzikanten thuis. Om in dit geval een tekst te oorhandigen in Heitse bij deze. Dankjewel. Ik ben heel benieuwd. Lees hem eens voor, als het worst. Ja, dat is dus het moeilijke, hè. Want ik ken het dus wel praten, maar ik ken het dus net zo goed lezen. En Toch eens een poging. ik zag toch een roze volk. Zag ik daar, vreeg je we sto daar diest. Loeksto me hier dan wij. Oh, mooi. Ik weet het zeker, we vallen het joet. Ik weet niet zeker, werd wie dan wel steen. Oké, dit wordt nog wel even een oefenjek voor mij. Dit wordt even stampen, hè? Ja, dit wordt even stampen, ja. Ja, waar wordt het een heel mooi nummer voor de Frieske Top 100. In ieder geval, je hebt het al hier live in de Steershill. Was dat ook trouwens? Dat is een prachtig plak, hè? Ja, ik was je niet steeds zo'n mooi plak, toch? Dus ik geef zeker de waan. Ja. Omroep Friesland, de Frieske top 100. Ja, van een flatgebouw in Ljouwts. Onbelonen hier in die prachtige Steershill. Heitse had voor u een prachtig papier gekregen. Hast u de bot op studeren, Martin Heitse? Hoe is het aangegaan? Nou, ik ben natuurlijk Friestalig opgevoed, dus dat kwam wel goed, zo ik zeggen. Maar het lezen en bepaalde klanken en bepaalde woorden die ik net kon, die wil even oefenen, ja. Hoe hast dat gedaan? Hast het meestal vallezen litten, vast jongen? Of hast je gewoon heel lang en heel intens op gestudeerd, zeg maar? Nou, ik heb het zelf geprobeerd, want zo ben ik dan heel kent wel zelf. Weet je wel? En op een gegeven moment dacht ik, ik vreeg je mijn mem, als ze het helemaal voorlezen via een spraakberichtje via WhatsApp. Ze het hier ze voorlezen, heel langzaam. Dan heb ik het dat een paar keer lusterd en
toen probeerde te jongen en sa dwaande. Ja, wij gaan het om. Benam de klanken. Ja, de klanken wel. Want er is natuurlijk bepaalde... bijvoorbeeld dus Mem zei dan... ja, uw huid die komt er van de klaai. Dus zo moest het maar net waan, zei ze. Het was gewoon... Het mocht net klaar is. nee, Mem shit naar mij. Nou, als woordpik vind ik dat wel een goede zaak. Ja, toch? Ja, het viel eigenlijk... en het klinkt misschien een beetje raar... want ik ga nog nooit in het Fries zong. Het viel eigenlijk wel heel gewoon en heel plezierig. Want het is een beetje mijn memmentaal. En muziek maakt je toch al heel lang. Dus dat komt dan together. En dat viel eigenlijk heel goed. Goed, de band is mee. Kun je de band nog even voorstellen? Ja, we hebben Niels Wiegeman op de bas. We hebben Danny van Galen op de keys. En we hebben Bernd Holtrop op de drums. En ikzelf. En de titel in het Friesk? We vallen je het net. Heidse, live in de Steertersheel. Je scheelt in in het reed klun. De vier bij mezelf waar je rekken bij bestono. Ik zucht droog een roze wolk, zucht ik die der. Regen was dood der dorst, doe stoom mij je dan wij. Ik weet het zeker, we vallen je net. Weet meer zeker met wie dan wel steen. Zelfs wanneer te zingen onbekend. Weet ik het zeker, we vallen je net. Maar misschien morgen wel. Droog de viezers op de vieze plaat. Tik je deze in oor, dan blow ik je maar stil. De toekomst waagt het zwist, maar ik weg je mee hoorn. Heel diep meer leert in de school, look ik mij zelfs je waaien. Ik weet het zeker, we vallen je net. Weet meer zeker met wie dan wel steen. Zelfs wanneer te zinnen ondergeht. Weet ik het zeker, we vallen je net. Maar misschien morgen. Toch die roze wolken heen, op de sporen van de zinnen, zelfs wanneer die ondergeht. Ondergeen ik hetzelfde lot, we hoeven net voort of weerom. Together in een vlechtige treden. Ik weet het zeker, we vallen je net. Weet meer zeker met wie dan wel steen. Zelfs wanneer te zinnen ondergeht. Weet ik het zeker, we vallen je net.
Ja, wauw. Dat klinkt even goed. Jerien de Steertenseel. Heidse mij een Friestalig noemer. Heidse, kom er even bij als het worst. Als je dan denkt, ik wil stemmen, dat kan natuurlijk op de bekende noemers. Maar ja, nooit die in het Fries is, kun je dus ook op Heidse stemmen bij de Frieske top 100 Heidse. Dat zou wat wezen, samen in de top 100 in. Het zou wat wezen, ja. Het zou wat wezen. Spannend idee. Ja, dus hij zit altijd, kiest altijd op stemmen, dus nu kun je ook op mij stemmen. Dat wordt te gek weer. Ja. Hey, hoe giet voor die eigen gevoel? Ik vond het wel lekker klinken. Ja, het weer even een beetje onwennig qua klanken en zo in de tekst en zo. Maar ja, het viel er wel heel plezierig en heel rustig hier in op deze mooie plak. Ja, mooi. Mag ik toch even voor die weten, onder het spelen, best dan nog aan het denken? Of best had dat noemen we zo vaak in het Fries al over oefenen in die holen, dat het vanzelf gaat? Nou, ik moest eerst even wennen onder de ruimte hier. En dan ben ik nog heel erg nadenken over die tekst. Want ja, de beste het went in een oortaal. En dan is het nou oorstwand. Dus op een gegeven moment kwam ik wel een beetje in dat het al een beetje vanzelf ging. Ja, en elk woord, want vooral deze muziek, elk woord is te jaren. Hè? Du speelt net in een harde rockband of wat dan ook. Dus het is heel subtiel. Dus mij horen we de klemtonen, maar het heel goed lezen. Ja. Ik denk dat de meesten in het luisteren mij misschien wel betrappen op een beetje Fries keutsprek. Maar Wie fantastisch toch? Oké, het is fantastisch. Wie perfect. Ja. Nog eens nou in die vertrouwde taal. Ik roep steeds Engels, maar dat is eigenlijk Nederlands. Wat doet nou eigenlijk standaard? Ja, het is al heel ingewikkeld. Nee, het is, we eerst twee platen, nu bracht in het Engels. En toen kwam te experimenteren in het Nederlands. En dat viel wel goed. Dus door van als we spelen ergens, dan spelen we helemaal in het Nederlands. Dus we gaan nou eigenlijk een Nederlands noemen dan. Hoe heet het? Druksysteem heet het noemen. Heidse, live vanuit de Statenzaal. We rennen door alle dagen heen, zonder slag of stoot. Dezelfde steen komt altijd boven, of je wil of niet. Al zit je dan al over je limiet heen. Draai je maar omheen, joh. Je wil het toch niet zien. Je voelt jezelf niet meer in dit druksysteem. Je voelt jezelf niet meer
Ja, ze komen er zomaar 2 talen bij elkaar in de sterrenschil. Het Nederlands en de andere kant het Kutfriesk. Prachtig toch? Goed, je kent de stemmen, de Frieske top 100. Samen op Heidse. Lekker toch? Lekker toch? Ja. Nou wat vaker in het Frieske of net? Of bloedt het toch wel even Nederlands voorlopig? Nou, het smaakt het wel naar meer stiekem. Ja. We blijven het volgen. Bedankt voor het zien. Hoi. Omroep Friesland, de Frieske top